waar hier het wat een zoel karakter. Een zoel karakter, mooi. Ja, u dan toch de zinnen er even bij, maar dan ben ik een protte bewolking en er stier net volle wind. Maar het zal al hier oors worden. Laat ik beginnen met Joen en vannacht. Misschien Joen een enkele bui, maar de blijft het dan niet bij. Ik denk dat het op de meeste plek nog zelfs hier en dal droeg blijven kan. Vannacht eerst ik nog droeg waar en de temperaturen 15 tot 17 graden. Dan later vannacht komen ze op een Rijn of Tongerbuik vanuit het westen mooi. En de wind die komt uit het westen en het zuidwesten mooi, zal zwak of matig wezen, letter vrij krachtig in het waardgebied. En dan is de toon zetten van morgen. We beginnen met een buig waartype. We komen ze op tonger, vierders komt de zinnen. Ik nog wat te vastzien en vooral morgen de middag zoet wel eens droeg blijven kennen. De temperaturen morgen 20 of 21 graden. We hebben het dan nog altijd nog een warme dag, maar het is natuurlijk minder warm als de aanroende dagen en als juut. En dan de wind, die steekt wel de kop op, die wordt matig en krachtig uit westelijke richtingen waai. Begint terug naar Toons en Vreed. Ik denk dat we toen die dagen aardig droeg houden kunnen. En de temperaturen 20 of 21 graden. Dan vooral in de nacht van Vreed op sneeuw. En sneeuw hoe de buien. Maar kon ze op Tonger maar een protte wetter op plakken. Ik heb wel 20 mm vallen. Ik jou maar even aan dat het totaal oorzit. Maar een temperatuur, ik heb weer om bij de 20 of de 21 graden heen op sneeuw. Nou ja, we moeten morgen, maar weer even in het waarschuwen.